Hoi allemaal, leuk voor kijken naar deze nieuwe video. Ik heb vandaag voor jullie een hele leuke video. Ik heb er echt super veel zin in. Maar voordat we gaan beginnen wil ik heel eventjes sorry zeggen voor het licht. Het is buiten echt wel super grauw. Het is namelijk 5:30 en het is echt een hele vieze dag. En ik zie er echt niet meer uit. Ik heb vandaag de hele dag examens gehad. Ik heb model gelegen voor examens. Dus vandaar mijn hoofd zo. Sorry daarvoor, maar ik wilde super graag deze video opnemen. Het is vandaag eigenlijk woensdag. Vandaag had de video al online moeten komen, maar ik had het gewoon super druk met school. Als het goed is ben ik na morgen klaar met school en heb ik mijn diploma. Dus heel blij mee. Maar ik wilde toch nog deze week een extra video voor jullie. Dus vandaar dat ik hem voor jullie nu na school eventjes film. Zodat hij morgen donderdag online kan. Dat jullie toch nog een extra video hebben. Want ik heb er toch een groot pakket gekregen. Oh, niet normaal. Ik heb allemaal dingetjes uit mogen kiezen bij Pretty Little Thing. Ik heb deze eigenlijk allemaal gekregen. Ik krijg hier niet voor betaald. Ook al zou het wel zo zijn, ik geef altijd lekker mijn eerlijke mening. Maar ik heb dit dus allemaal van Pretty Little Thing mogen ontvangen. Echt super leuk. Ik heb zelf één keer eerder bij Pretty Little Thing besteld. Dat was aan het begin van de quarantainetijd. Er staat ook een dagelijkse vlog over online als je dat wil zien. Maar daar had ik dus wel besteld. Daar was ik echt helemaal excited over. Ik vind dat ze bij Pretty Little Thing heel veel leuke apartere dingen hebben. Ze hebben ook heel veel basics. Maar ik vind dat ze gewoon heel veel leuke aparte dingen hebben die je niet zomaar bij de Zara of bij de H&M kan vinden. Dus dat is wat ik nu over heb uitgekozen. Ik mocht 10 dingen uitzoeken. Dus ja, vergeet niet alvast dat duimpje omhoog doen en dan gaan we snel beginnen. Oké, het is echt een mega zak. Ik heb hem wel open gemaakt, maar ik heb dus nog niks gepast of uit de zakken gehaald ofzo. Dus dat ga ik nu met jullie doen. Ik zie hier als eerst iets met bloemetjes. Dus die ga ik als eerst openmaken. Ik vond het zo lastig om te kiezen, want ze hebben dus zoveel leuke dingen op de website. Maar goed, ik heb allereerst hier een topje. Is dit? Ja, een topje. Oh, heel leuk vind ik dit. Oké, dit is dus een off-shoulder topje met allemaal bloemetjes zitten erin. Het is een beetje van dat gaas spul. Het schijnt dus ook lekker door. Maar dat vind ik wel heel erg leuk. En bij de boobies zit wel een bedekt stukje. Ik weet niet, volgens mij kan je dat op camera wel goed zien. Kijk. Er zit hier dus een soort van extra stofje bij. Waardoor het dus niet doorschijnt. Super leuk vind ik deze voor op een leuke lichtblauwe mom jeans of zo. Weet je, die dan een beetje high-waisted zit. Echt heel erg leuk. Ik heb trouwens alles in een maatje 8. En dat is ongeveer maat 36. Ik hoop dat alles gaat passen. Maar ja, deze hebben we in ieder geval ook in een maatje 8, toch? Ja. Nee, 6. Huh? Heb ik alles in een 6? Ik dacht dat ik het in de 8 had. Nou, ik heb hem in een 6. Dit is een maatje 34. Maar het ziet er wel heel goed uit. Dus ik denk dat hij wel moet passen. Er zit ook heel veel stretch in natuurlijk. Oh, deze vind ik heel leuk. Er staat hier wel dat ik een maatje 8 had gezegd. Maar ik heb een 6 gekregen. Maar ik denk dat het op zich wel goed is qua maat. Deze is nu out of stock, helaas. Maar die was $22. Maar ik zal alle prijzen en linkjes ook wel gewoon eventjes in de beschrijving zetten. Dat is misschien wat makkelijker. Maar in ieder geval deze vind ik echt heel erg leuk. Dus die. Dit is het topje. Die vind ik wel echt heel erg leuk. Als je denkt, waarom zit het zo gek? Ja, ik heb eventjes mijn BH opzij gegaan. Anders zat het een beetje in de weg. Maar deze top vind ik wel echt heel erg leuk. Voor op een leuke mom jeans of zo. Vind ik het echt heel erg leuk. Die kleurtjes zijn ook zo mooi. Beetje dat beige, een beetje van die herfstkleurtjes. Dan het volgende uit de zak. En dit is een jurkje. Hier ben ik echt heel erg benieuwd naar. Deze heb ik wel in een maatje af, dus een maatje 36. Oh, heel mooi. Ik hoop dat ik deze echt ga passen, want hij ziet er wel heel smal uit. Rekt hij mee? Een beetje. Oké. Het is in ieder geval echt een super mooi jurkje. Deze aan de voorkant een V-hals. Echt hele dikke kwaliteit ook. Wat chill. Volgens mij zitten er twee lagen of zo. Nee, één laag. Oh. Oké, maar in ieder geval. Het heeft dus doorschijnende armen een beetje. Niet heel erg, klein beetje. En aan de voorkant heeft hij een V-hals. En dan loopt hij dus strak uit. En daar is het een beetje gesmokt, volgens mij noem je dat. Deze band hoort er niet, hoor. Maar bij Pretty Little Thing heb je vaak bij jurkjes of andere dingen dat dit er doorheen zit. En wanneer je het dan doorknipt, mag je het niet meer retourneren, zeg maar. Aan de achterkant zit ook een rits. En ze hadden deze volgens mij ook nog in andere kleurtjes. Maar ik vond deze wel echt heel erg mooi. Beetje zo'n crème kleurtje. Dus die. En die heb ik dus in een maatje 8 zoals ik zei. Dat is een maatje 36. Ik hoop dat ik deze ga passen. Want het ziet er wel heel smal uit dit. En het rekt ook niet heel erg mee. Maar goed, we gaan het zien. Oké, deze jurk vind ik echt geweldig. Kijk hoe mooi. Je voelt hier toch gewoon een prinsesje in. Ik kan hem weer trouwens niet helemaal dicht doen, omdat, ja, ik kan er niet bij. Maar hoe mooi. Ja, ik zou deze wel denk ik ook zonder BH dragen. Ik vind deze echt heel erg leuk. Die mouw vind ik ook echt heel erg leuk dat ze zo groot zijn. Misschien doe ik deze wel aan met mijn examenuitreiking. Oh, heel erg leuk. Echt een heel erg mooi jurkje. En hij zit ook echt heel erg mooi
aangesloten. Ik dacht natuurlijk dat hij te klein zou zijn, maar hij rekt dus best wel erg mee. Ze hebben hem ook nog in het rood. Misschien ga ik hem zelf wel nog in het rood bestellen. Oké, het volgende item is dit. Deze heb ik ook weer in een maatje 6, dus maatje 34. Oh, ik weet wel wat dit is. Dit is een kimono en ik dacht, hoe leuk is dit? Voor op het strand, als je dan op vakantie bent, mooi eroverheen hangen of voor 's avonds. Want het model had hier geen BH onderaan en dat vond ik zo mooi staan. Echt, hoe zit dit? Kijk, dit is hem. Ik weet niet of je het goed kan zien en het idee, maar het is dus een kimono. En aan de voorkant is hij dus ja, gewoon open. Je kan hem dus vastmaken met een touwtje. En verder heeft hij best wel een beetje van die pofmouwtjes. En het zit hier dan elastiek, want het zijn van die enkelmouwen, hoe noem je dat? Halve mouwen. En aan de onderkant valt hij gewoon weer wat losser. En het is echt een hele mooie zandkleur. Een beetje gebroken wit crème-achtig. Ik vind deze echt heel erg leuk. Echt heel erg leuk. Hij moet wel gestreken worden, zie ik. Maar ja, je zal wel op het aanbod zien zo meteen wat ik ermee bedoel, hoe het staat en zo. Maar dit vind ik echt een heel erg leuk dingetje. Deze heb ik dus in een maatje 6. Oké, dit is de kimono. Die vind ik wel echt heel erg leuk. Het is echt mijn ding. Ik hou hier echt heel erg van. Kijk, je kan ze dus zo driekwart dragen, wat ik bedoel. Maar je kan ze ook een beetje opschroffen, zodat ze een beetje zo nonchalant vallen. Maar ik vind het dus echt heel erg leuk. Je kan hem dus ook nog bijvoorbeeld gewoon open dragen voor over het strand. Maar zo voor op een broek vind ik hem ook echt heel erg leuk. Dan zou ik er geen BH onder dragen, want die zie je natuurlijk voor zitten. Maar gewoon voor over je bikini heen vind ik dit ook echt heel erg leuk. Ik vind dat kleurtje ook heel leuk. Even kijken, nog een kimono. En deze heeft weer wat meer kleur. Deze heb ik wel in een maatje 8. En dit is zeg maar een beetje een kimono dress. Maar ook dit leek me weer echt super leuk voor het strand. Oh, hij is zo... Die kwaliteit vind ik echt heel erg lekker van deze ook weer. Hele lange jurk met dus zo'n heel leuk printje erop. Ik weet niet waarom, maar het doet me echt een beetje aan Marrakesh denken. Niet dat ik er ooit geweest ben, maar om al die Instagram foto's van iedereen of zo. Echt heel erg leuk. Mooi blauw kobalt kleurtje. Achter heeft hij ook een rits voor als je hem dicht wil maken. Een band hier zit, zodat je hem ook nog om je middel een beetje getailleerd kan maken. En heeft hij aan de voorkant nog een mooie split. Ik hoop dat deze niet te lang gaat zijn, maar dat gaan we zien. Maar ja, het is gewoon een beetje lastig te laten zien zo. Maar je gaat het allemaal zien in de aanbeelden. Maar deze in ieder geval, die heb ik dus ook in een maandje 8. Hij is hier wel heel erg open en van, hoi, kijk mij. Eens tieten hebben. Maar ja, voor het strand vind ik hem denk ik wel leuk. Want ik zou hem niet in het dagelijks leven zo aantrekken zo. Kijk, hij zit hier dus al vast met een klein touwtje. Dus je kan hem ook niet zelf strakker maken. Ja, je kan hem zo hier zelf nog vastzetten. Maar dan krijg je hier zo'n lubber dingetje. Nou, ik denk gewoon dat dit echt iets is voor het strand. Want als ik loop, dan zie je met iedere stap die ik zet, zie je mijn onderbroek eruit komen. Nee, voor het strand heel leuk. Maar voor het dagelijks leven zou ik dit niet aantrekken. Maar ik denk ook wel dat dit voor het strand bedoeld is, eigenlijk. Volgende item. Oh ja, ik weet alweer wat dit is. Ik dacht al, hè, wat heb ik nou weer in het zwart besteld? Maar ook weer iets in een maatje 8. En dit is een leuke broek wat je kan dragen op het strand. Je moet hier denk ik echt van houden. Sommige mensen vinden het een beetje te. Maar ik vind het wel heel erg leuk voor een leuk strandoutfitje. Maar het is dus zo'n see-through broek. Ik weet niet of je het op de camera goed kunt zien. Ik denk het wel. Maar die heeft dus van die streepjes. Dus een streepje doorzichtig en een streepje gekleurd. Wat ik echt heel erg leuk vind. Het is een beetje zo'n straight leg pants. Maar zo'n wijd uit het eenlopende broek, zeg maar. Maar dit vind ik dus heel erg leuk als je een mooie zwarte bikini aan hebt of zo. En dan op het strand deze eroverheen. Want hij komt dan mooi in je taille. Dus dan heb je zo'n mooi... Ja, heel erg leuk. Ook weer goed kwaliteit. Ik moet echt zeggen dat de kwaliteit me echt verbaast. Want ik hoor wel eens vaker dat mensen Pretty Little Thing bestellen. En dat je gewoon echt een soort van geluk moet hebben met of een item van goede kwaliteit. Ja, nee, maar tot nu toe zit er nog geen item tussen waarvan ik denk, jezus Mina. Maar echt, ja, heel lekker broekje dit. Heel erg leuk. Deze broek vind ik ook echt heel erg leuk. Ik heb nu gewoon een string eronder aan. Is misschien een klein beetje te lang, maar als ik leuke sleehakjes eronder heb, is dat wel heel erg leuk voor het strand. Dus ja, hier ben ik wel heel erg blij mee. Met dit broekje. Hij lubbert hier wel een beetje, maar dan moet je hem gewoon net eventjes iets hoger optrekken, denk ik. Dan een setje. Ik moet wel heel eerlijk zeggen dat deze wel ietsjes anders is dan ik had verwacht. Het is echt een beetje een geel kleurtje. En ik dacht dat het meer wit zou zijn. Maar goed, we gaan kijken. Het is namelijk ook weer zeg maar een soort setje voor op het strand. Een topje en een bijpassend broekje. Ja, oh leuk. Heel erg leuk. Het is een beetje zo'n crop topje die je aan de voorkant dus moet strikken. En dan heeft hij zo'n leuk V-hoosje. En hij heeft korte wijde mouwtjes. Een beetje van die flared mouwtjes. Maar ik dacht dus dat het eigenlijk ietsjes meer wit zou zijn met dan rood. Maar het is een beetje
een beetje oranje peach of zo. Maar ik vind het op zich wel heel erg leuk eigenlijk als ik het nu zo zie. En ook deze voelt weer lekker qua kwaliteit aan. En deze heb ik ook weer in een maatje 8. Dus ook weer maatje 36. En dan het broekje. Ja, dit broekje, oh, dit is toch te beeldig. Te leuk. En dan dat topje er zo bovenop. Ja, ik zie het helemaal voor me. Deze heb ik ook in een maatje 6. Nou, dat klopt denk ik niet helemaal. Die had ik denk ik wel echt helemaal aan gezegd. Want dan zou ik eerder het andersom hebben gedaan. Nou, in ieder geval, dit gaat toch wel passen, denk ik. Maar heel erg leuk broekje vind ik dit ook. Ook gewoon om los te dragen over je bikini. Of gewoon met een ander topje of zo. Ook echt heel erg leuk. Lekker zwierig. Nou, dat zet je dus. Heel blij mee. Heel leuk. Dit is het volgende pakje. Deze vind ik ook heel erg leuk. Alleen die maat hadden best wel, zeg maar, omgedraaid gekund. Want ik heb hier een 8 van. En van het broekje een 6. Maar het broekje had best een 8 mogen zijn. Want ik weet niet of je het kunt zien. Maar, hè? En het topje is best wel groot. Kijk, vooral die slierten. Als je hem los wil laten hangen, dan komen ze echt bijna tot aan je knieën. Maar ik vind hem wel echt heel erg leuk. En voor het strand maakt het op zich toch niet uit. Als je denkt, wat is dit? Dat is nog dat dingetje, zeg maar. Dat soort kaartje-achtig. Maar ik vind het wel echt heel erg leuk. Pak je dit? Zo, maar het is wel een beetje... Maar ja, op zich op het strand. Ik hoop maar dat ik nog op vakantie kan dit jaar. Want ik heb echt veel te veel leuke zomerdingen. Nog een jurkje. Deze heb ik ook in een maatje 8. En deze zag ik en ik dacht... Jij was de mijne. Oh, ook weer zo bloedmooi. Oh, misschien wel een beetje te groot. Nou, dat zien we zo wel. Maar in ieder geval dus dit jurkje weer een beetje hetzelfde idee als dat andere jurkje. Hij heeft dus weer een V-hals. En dan hieronder sluit het weer heel erg mooi strak aan. En deze heeft dan een beetje van die lange ballonmouwtjes. En dan aan het uiteinde zit het weer strakker. En het heeft kant en gaas. En oh, wat mooi. En aan de achterkant heeft hij ook weer, zeg maar, een rits hier zitten. Om open en dicht mee te maken. Oh, ik vind deze echt heel erg mooi. Ik ben zo benieuwd hoe dit gaat staan. Ik heb namelijk echt nooit zulke jurkjes aan. Ik moet wel zeggen dat deze er weer groter uitziet dan die andere jurk die ik net liet zien. Terwijl het gewoon dezelfde maat is. Maar goed. En ook bij deze jurk voelt de kwaliteit echt weer heel erg chill aan. Je zou juist denken dat... Voor dat gaas dat misschien een beetje cheap is of zo, maar echt totaal niet. Oké, ik heb de jurk aan. Hij is wel echt heel erg laag uitgesneden, dus ik zou zeggen geen BH eronder. Maar wel plakken dingen, want anders vloept het er zo uit. Ik vind het wel echt een hele mooie jurk. Echt heel erg leuk. Ja, ik kan hem nu niet helemaal dicht doen, want ik heb niemand die hem voor me kan dicht doen. Heel erg leuk. Wat ik wel merk, is dat die knoopjes echt heel erg los zitten. Dus dat zou ik zeggen, maak het zelf nog eventjes vast. Maar verder, echt heel erg leuk. Oh nee, toen was de laatste alweer. Heb ik nog een set uitgekozen. Nog zo'n bijpassend pak, zeg maar. En dit is met een croptopje. Een beetje een bustier dingetje. En een lange broek. Ik ga beginnen met het croptopje. Allebei in een maatje 8. Nou, je ziet er wel een beetje groot uit, hè? Of niet? Oké, mijn camera staat vol. Ik hoop dat hij nog steeds een beetje hetzelfde staat. Maar dus in ieder geval deze broek, ik vind hem echt heel erg leuk. Maar hij ziet er wel weer echt super groot uit. Dus had ik toch wel gewoon een maatje 6 moeten kiezen. Maar ja, toen ik vorige keer bij Pretty Little Thing bestelde, had ik ook gewoon mijn eigen maat. Dus ja, de maten vallen wel een beetje gek, heb ik het idee. Maar ja, hij moet op zich wel passen. Ik kan hem altijd nog wat laten innemen. Maar hoe leuk is deze broek? En dan met dat bijpassende croptopje erop. Ook voor leuke festivals. Niet als we die hebben dit jaar. Maar hoe leuk is dit? Oh, echt. Oké, dan het volgende setje. Het topje vind ik alleen niet zo leuk. Het lijkt echt een beetje alsof je er heel erg punttieten door krijgt. Maar ja, en dit is ook best wel groot. Dit kan zo afzakken, zeg maar. Maar de broek vind ik dus wel echt heel erg leuk. Alleen die is wel, zoals ik al dacht, echt veel te lang. Dus die moet ik nog eventjes kleiner gaan laten maken. Maar ik vind het wel heel erg leuk voor het strand. Het is gewoon jammer van dat topje, maar ik vind hem gewoon echt niet mooi zitten. Nee, ja, hij is ook zo groot hier en... Nee, ja, topje is het gewoon net niet. Misschien als je iets grotere boobies hebt, dat het gewoon net eventjes iets mooier gevuld zit of zo. Of ik moet hem gewoon kleiner maken, dat topje. Die bandjes wat kleiner, want dan vind ik hem op zich wel leuk. Dan is het wel een heel leuk setje, ja. Ik weet niet hoe lang deze video is geworden. Ik ben wel echt in ieder geval super blij met alle items. Ik ga ze zo meteen passen. Jullie hebben dat al in de shots hiervoor kunnen zien. Ik hoop dat alles past en dat alles leuk staat. Laat eventjes weten in de reacties of jullie wel eens bij Pretty Little Thing hebben geshopt. En wat jullie het leukste item vinden van deze shoplog. Dus bij deze wil ik de video afsluiten. Ik hoop dat jullie hem heel erg leuk vonden. En dat jullie de items ook heel erg leuk vonden. Nogmaals sorry voor een beetje mijn moeie hoofd en misschien een beetje het gekke licht.
Maar ik wil deze video gewoon heel erg graag filmen. Dus ik hoop dat jullie er blij mee zijn. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. Doe een duimpje omhoog als je hem leuk vond. En vergeet ook zeker niet te abonneren op mijn kanaal. Want iedere maandag plaats ik een weekvlog. Iedere woensdag een extra video. En iedere vrijdag een weekendvlog. Dus als je daarvan op de hoogte wil blijven, moet je zeker eventjes abonneren. En dan zie ik jullie in de volgende video weer. Doei!